Goedenavond, dames en heren. Welkom bij Omroep Zeeland. Zondag 22 november, dit is Zeeland Nu. Nou, we staan hier nu in de schuur waar de aardappelen liggen om verkocht te worden. Ja, op dit moment is de prijs ongeveer 2 tot 3 cent, terwijl de kostprijs rond de 15 cent ligt. Akkerbouwers in heel Zeeland kampen momenteel met een flink overschot aan aardappels, waardoor de aardappelprijs per kilo gehalveerd is. Ja goed, de huidige voorraden van aardappelen, ja, die komen in vrieshuizen te liggen, zijn lang bewaarbaar. Dus ja, dat drukt allemaal op die markt. Dus ja, voor die aardappelmarkt ziet dat er volgend jaar toch in ieder geval minder gunstig uit. Dus er zullen gewoon minder aardappelen moeten komen volgend jaar. Door de dichte horeca en het gebrek aan festivals en voetbalwedstrijden vanwege corona eten we met z'n allen een stuk minder friet. Iets wat de boeren dit voorjaar nog niet aan zagen komen toen ze akkers vol aardappelen de grond in stopten. We konden als steder eigenlijk niet meer schakelen van het voorjaar. Je had je pootgoed, het land was ervoor klaargemaakt. Dus ja, we stonden eigenlijk al met één been in het land toen die maatregelen van kracht waren. En toen we eigenlijk zagen van ja, gaat dit wel goed aflopen? Dat dus niet weer. En dus verwacht Enkate dat boeren volgend jaar minder risico's zullen willen nemen. Ze kunnen kiezen voor vaste aardappelcontracten vooraf en ook het telen van andere gewassen. Je kan nu ook nog schakelen door wat meer wintertarwe te zaaien, wat meer bloemzaden, uien of eventueel wat blauwmaanzaad. En natuurlijk de oproep aan ons allemaal om maar extra vaak friet te eten tijdens de komende wintermaanden. Het akkoord om Zeeuwen meer te laten bewegen is verlengd. Ook de komende jaren worden we, van jong tot oud, geholpen om in actie te komen. Dat Zeeuws sportakkoord, zoals het heet, krijgt vanuit de provincie alleen al voor volgend jaar een budget van ruim 2 ton. Ik ben heel blij dat deze provincie daar ook echt voor kiest. Hiermee hebben we de mogelijkheid om de middelen die vanuit het Rijk vrijkomen, die naar gemeenten gaan en die ook naar sportbonden gaan, te verdubbelen. Dus we kunnen eigenlijk met deze bijdrage voor de komende jaren een extra impuls geven aan de sport in Zeeland. Het Zeeuws sportakkoord heeft al een aantal mooie resultaten opgeleverd. Maar omdat het werk nog zeker niet klaar is, is het akkoord verlengd. Zo kunnen er nog veel meer initiatieven om Zeeuwen in beweging te krijgen bedacht en uitgevoerd worden. Maar bewegen in coronatijd heeft zijn uitdagingen, maar zeker ook mogelijkheden. Fietsen en wandelen, dat zijn twee bewegingsvormen die echt geëxplodeerd zijn de afgelopen periode. Nou, dat zie je ook zo ontwikkelen. En het is ook een opgave, zeker een opdracht aan de sport om te kijken hoe ze hier creatief mee om kunnen gaan. We hebben hele mooie voorbeelden vanuit de provincie gezien. Fitnessscholen die gesloten waren, die toch de instructeurs inzetten om via YouTube-filmpjes ervoor te zorgen dat hun leden toch in beweging kwamen. Dat is eigenlijk ook wat de sport vraagt. Dus geen excuses meer, we moeten aan de slag. We vinden het met z'n allen belangrijk. Bewegen draagt bij aan gezondheid. In de laatste 24 uur zijn in Zeeland 88 nieuwe coronabesmettingen geregistreerd. Dat meldt het RIVM. Dat is een stijging van 10 ten opzichte van gisteren. In Terneuzen, Tolen en Middelburg werden de meeste nieuwe positieve testen gemeld. Veren was de enige Zeeuwse gemeente waar geen nieuwe besmettingen werden geconstateerd. Het afgelopen etmaal zijn er in Zeeland geen nieuwe ziekenhuisopnames of overlijdens gemeld door het coronavirus. Voor de tweede keer in 2 dagen tijd is er een gewonde dolfijn aangespoeld aan de Zeeuwse kust. Het dier is vanochtend gevonden op het strand bij Breskens. De dolfijn kwam levend op het strand terecht, maar is inmiddels overleden. Gisteren werd er bij Zierikzee ook al een gestrande dolfijn gevonden. De stichting SOS Dolfijn gaat ervan uit dat beide dieren onderdeel uitmaakten van de groep dolfijnen die vrijdag nog werd gezien bij de Oosterscheldekering. Een waarnemer zag er toen 3 dolfijnen zwemmen. Componist Douwe IJsinga heeft, zoals veel muzikanten, last van de coronacrisis. Daarom is hij een crowdfundingsactie gestart voor de productie van nieuwe albums met nooit eerder uitgebracht materiaal. Kijk, ik kan wel zeggen van ja, leuk, ga ik allemaal oude dingen opnemen en uitbrengen, maar dat is een hele dure hobby. Dus ik denk van ja, als ik dat vind ik heel leuk om te doen, er is ruimte om te doen en ik denk ook dat ik er wel mensen blij mee maak. En mensen kunnen voor een heel klein bedrag het maken van die cd's ondersteunen. Dus ik krijg 1 keer in de 2 weken een mp3 van zo'n stuk. Dus echt dingen die nog niet zijn uitgegeven, die niet zijn uitgebracht. En ze krijgen er een hoop achtergrondverhalen bij. Van wat het idee is van het stuk, hoe het ontstaan is, hoe het veranderd is. Dus ik denk van ja,
Ook dat is leuk, als je 1 keer in de 2 weken gewoon een klein elementje van schoonheid in het leven van mensen kan brengen. Maar dat is toch mooi. Het was een grijze en donkere ochtend vandaag met op veel plaatsen wel even druilerig weer en het elde nog een beetje na in Zuid-Vlaanderen. Maar vanuit het noorden en vanaf zee kwamen er toch een paar redelijke opklaringen bij. Al ging dat moeizaam. Maar het wordt wat helderder vanavond en vannacht. De wind is vannacht landinwaarts zwak genoeg om enkele mistbanken toe te staan. Bij minimumtemperaturen van 3 tot 5 graden. Dus morgenochtend is het in het begin lokaal mistig, maar het lost wel op met windkracht 2 tot 3. Verder zijn er morgen zonnige perioden en later valt er wellicht een enkele bui. Maxima morgen 9 à 10 graden en in de middag windkracht 3 tot 4 uit het zuidwesten. Dinsdagnacht is er meer wind, dat betekent geen mistkansen, maar opklaringen. En overdag zijn het dinsdag flinke zonnige perioden. Bij 10 à 11 graden. Woensdag zet het vrij vriendelijke weer door, dan is er een zuidenwind. Donderdag valt er misschien een enkele bui en is er weer minder wind. En de temperatuur verandert dan maar weinig. En tot zover deze Zeeland Nu. Het laatste nieuws in Zeeland vindt u natuurlijk altijd online op omroepzeeland.nl en op onze app. We hebben hierna nog meer programma's voor u, dus ik zou zeggen blijf kijken. Ik wens u alvast een hele fijne zondagavond en tot morgen.